Klaar voor? Hey. DJ, spin that shit. Yo, oh, oh. Ja, ja. Hey yo, Equal, Westbed, dat is lang geleden. Vanavond dat volkje, we gaan als je sneeuw. Of spit shit, kom me aan niet aan, jong, je weet dat ik pink. Je weet hoe dat ik het doe, joh, het is blitten, heb gemaakt shit. Voor een kak shit, je weet hoe dat het valt, blitten, heb gemaakt. Fuck shit, doet de rapjes niet toe, die Equal is die shit, jong, what the fuck. Action op zitten, maar dat doet er niet toe. Zie dat niet staan, jong, dat slaat dan. Ga die rapjes de spits aan pitten en meunen in deuren gaan hem niet uitwikken van mijn benen. Je weet hoe dat het gaat, ja, geen bruinen. Je weet hoe dat het gaat, ja, het is blitten, we gaan. Je vrienden, zworen, tegen die Equal shit, jong, oh motherfucker. Go, meneer Blair! First round. MC Cool, zie je klaar voor? Yo, yo, via deze, van ja. Hey yo, nou goeiedag, iedereen hebt de max of wat zou het zijn. Yo, de blij en vustje voor hier. Oké, respect voor hier, dat dat zeer is in mijn maat zou het zijn. Want we er spitten hier van die vette parts is in mijn maat. Wat dan nu voor de volgende 5 minuten gedaan. Zoek eens in, dat je mij je dan tegen dat podium slaat. Want ik weet het niet, al dat je waar je plek is. Misschien als het wel daar, ik schep er u van, zonder respect. Oké, kijk eens uit, hoor mijn maat. Over 5 minuten heb dat nu gedaan, dus sorry, ik excuseer me zo'n ja. We kunnen tot we gaan naar de bar, hij eet je sub en misschien klopt over een collabo. Dan ga je nog punten krum. We hebben gewoon skills waard, daarvoor dat het dan weer shit. Yo, check het allemaal een voetje, dat is hier West-Vlaams represent. We stekken een keer een visje in de ruimte uit voet. Dat is wat dat we hier West-Vlaams promoten, dat we doen. Oh, MC Equal! Nice one, nice one, nice one. Yo, yo, tweede ronde! Ja, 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 ja. Hey, hoe is mijn vriendinnen? Je had die handen goed, ja, we wisten dat je kennen. Oh, kijk in mijn ogen, zijn je bedrogen met de blikken en je kont, ja, die shit was erover, ja. En check je neuzen, doe dat voor de leuten. Weet hoe dat het gaat, vrienden er niet vreugde. Het was geest, het was vrede, leuten. Man, godverdomme, jongen, gaan hier, we even neuten. Oh shit, jong, vliegt in die kamer. Blikken is die rood, die zotte motherfucker, jong. Je kunt het zien, je is hele haas in zwart. En dat een zwart hier, een motherfucker hier. Je kunt mijn hand krijgen, je weet hoe dat het gaat. Mijn vust heb je keren, mijn vust heb je kennen. Je weet hoe dat het gaat, dat is pleer, ik ga wennen. MC Equal, the reply! Yo. Hey yo, ik ben zwart en hier zit plek, godverdomme, het zou wel zijn. Ik ben in de lucht, ontskin je boom, en denk niks. Hoe ga je zijn dat je zit, val erop niet dat je me wuft. En het spreekt, kan me niet schermen, moet zien dat je in een brut zit. Dat je je moorden hebt, dat er wel schoon en vuil. Maar godverdomme, chat me hard, ik kun het kussen, chat me vuil. Dat wel schoon is wat, hoe dat te zei en dat vertel. En weet wie dat ik ben die kerel met dat zware stijl. Hier zijn die vele brood, maar dat niet, hoe dat hierover vandaag hoort. Er zet de klappen van mijn wuft, maar eigenlijk zie je mijn wuft te zijn, nee nog verder. Je neemt brutten, het skut. Oh, ja maar ja, je neemt brutten aan, hoe is het zo wat zit? Yo, kop af aan twit. Heb je maar, ja, zet die die en kop daarop, je weet waarop nest. Dat is van het podium, dat kan skikken, check dat vol. Ja, het publiek heeft een gevoel. Ja maar ja, ik wil nou weer heel in de mood. Oh! Ja, jury! Ja, de eerste de mic pakt, links of rechts en brengen. Ja. Sommigen zeggen het een keer. Die mannen zijn hier al aan het roepen voor de derde ronde in het publiek. Derde ronde, man. Ik zeg het niet, ik zeg het niet. Ja, ik begrijp me zo wel. Het is moeilijk wel op dit punt. Ja, de eerste ronde was van alle twee nog niet echt. Het was like dat ze elkaar aan het leren kennen worden op het podium. Dus ik ben heel vriendelijk. Leren met wat bars in de tweede ding. Equal ook, ja, het is... We moeten kiezen. Ofwel kiezen een winnaar, ofwel kiezen inderdaad naar een derde ronde. Hey, voor mij is het echt ook derde ronde. Ik vind dat onbeslist. Derde ronde voor Samurai! Er is niet genoeg gebeurd in die eerste ronde en de tweede ronde alleen om voor het te beslissen is heel moeilijk. Oké. Ja, gewoon minimum 3 juryleden en derde ronde. Iedereen nu aanneemt. Dat was het. Derde ronde!
man. Back to de ronde. Go! Oh, ja. Hij ook die eerste ronde. Dat ging eventjes niet zo lekker. Moppie is nog niet nu weer. We gaan lekker vechten. Je weet hoe dat het gaat, joh. Bewust heb je kaken. Je weet hoe dat het gaat, joh. Dat is meer op de platen. Je ziet die witte kleinen. Bieren die hem menen. Je weet hoe dat het gaat, joh. Ja, je hebt de kleinen. Het is niet meer een motherfucking kut aan laten. Je weet hoe dat het gaat, joh. Geef niet die staten. Vrienden je nekken. We zakken je lekken. En dan met de plak, maar ik ga naar die vlakten. Je weet hoe dat het gaat. Bieren op z'n shit. Die zitten er in echt. Het is bieren op z'n bek. Je zit een flikker. Je weet hoe dat het gaat. Zoek de spier. Je weet het. Ik zie veel dichter. Oh, give it up for me. Alright, ready? Go! En dat de eerste ronde, ik geef aan wie zijn up zijn onder. Je weet wie dat ik ben, ja, ik truffel her seconde, ja. Ik ken een korte ronde, ja, mijn flutten de les anders. Dus zoek en moet zien wat ik doe met die knuffel tegen je koren. Bam, tegen je tang, links en rechts de rand. Zou wat in de kop stoten, nog een keer in de mid, tegen de vlakte, hoi. Godverdomme, wat kan je zijn dat je beter zit of ik? Baasman zwaarder dan mijn namen, en dan vind je chick. Ja, maar ja, wie zie je hier is er niks. Ik vind het wel jammer, van eigenlijk vind je shit wel chic. Maar ik heb respect voor hier is geen minder voor mij. Maar je zegt toch vast dat je vriendinnen aanpakt, want dat vind ik fucked up van hier. En zit hij homie, en zit hij mooi dat je zo'n ding doet. Dus wat verdomme, uit door de 100 keer je sket hier in je phone duurt. Dus wat verdomme, het kan me niet scannen, kom maar op. Mijn maatje heeft klachten van mijn baas, werk en al een knap voor je. Ik ben dat MC Equal! Alright, Suri! Suri? Kom eens niet. Primeur, zijn we. Ja, de tweede van Blijen, als ik nog een derde nodig, dan moet ik wel voor Equal gaan. Oké, Primeur, Equal! Welkom! Ja, Blijen, wat gedaan had. Equal ook sowieso, Equal iets wat er op Blijen, kijk. En dan van Equal hier. Oké, Equal voor. Welkom. Ook leren echt respect. Hier met je last heeft voorzet en moesten beginnen in deze, maar vaak ook met trouw heel doel. Maar ook equal dat we moeten gaan, maar sowieso vaak gedaan respect dat echt. Bij Zweestem, Equal is de vriend op de cup, het is inderdaad lastig voor te moeten beginnen. Mag je er allemaal bij LOI voor de MC's, dat er hier een nummer hier in de building is? Zal wel zin. Alright! Goed, dan in de echt goed. De volgende ronde. Kom inderdaad. Kom maar plakken erin.